Ik ga vorige direct maar die in, toen voel ik het echt heel leuk, dus daarom doe ik nou weg mij. Lieke Aniek is een van de zo'n 80 deelnemers van het voetbalkamp Avontuurlijk in Eerste Nijtjerk. Dit driedaagse evenement is bedoeld voor elke een van zo'n onder mij 14 uur dat ze verschillende dingen leren. We trainen in de ochtend vooral met een eigen groepje. Dus ze zijn indeeld in een eigen groepje, verdeeld onder spelers, bekende voetballers van Nederland. Iedere groep had een vaste trainer, een gediplomeerde trainer. En in de middag speel je vooral partijspellen. Maar hier we justermiddag bijvoorbeeld voetbal testen, die uiteindelijk in een rapport komen te staan. Het thema van het voetbalkamp is Libyen als een prof. En naast het leren van nieuwe trucjes en techniektrainingen, jaren er ook oren dingen bij. Maar toen ze hier kwamen, toen hadden ze alweer een spelerscontract ondertekenen. Dus ze moesten even een handtekening zetten. Nou, heel veel hier nog geen handtekening, maar hadden ze hun namen er gewoon bij zet. We denken aan de voeding, we denken aan de teams, hoe we dat doen, de respect. Maar we bepraten dat ook proto met de band. En we hadden eigenlijk heel simpel een quiz. Dus dan kies ik wat hoe het eredivisie, hoe dat alweer in elkaar zit. Dus zo proberen wij het leven als een prof een beetje onder aandacht te brengen. Verleden jaar waard het voetbalkamp voor het eerst houden, maar vanwege een coronabesmetting waard de finale dag afblaast. De deelnemers en organisatoren hielden dit jaar daarom wel nog aan. Heel veel te zijn, vorig jaar vond ik het heel vervelend dat het net droog is. Dus toen ging ik expres betiert erbij het, omdat ik fit moet wezen dus, maar toen ging het net droog. Dit hier is dat hoop ik oors, dat verwachten wij. Dus morgen maken we er een fantastische dag van.